Hi, ik ben Thomas Singh, beursbox.nl. Ik ga het hebben over de oorlog in Oekraïne. En de grote vraag van de afgelopen 3 jaar was steeds: wanneer gaat de Krimbrug eraan? Dat symbool van de macht van Rusland, dat symbool wat voor Poetin staat voor eigenlijk zijn verovering van het deel van Oekraïne wat hij wilde hebben. Ja, die stond daar nog steeds, is al 2 keer eerder aangevallen. Een tijd heeft er al het verkeer stilgelegen. En is de vraag wanneer dan? Nou, we hebben van de week gezien een enorme aanval met vrachtwagens en drones op vliegvelden in heel Rusland. Daarmee is in feite de kern van de strategische bommenwerpervloot van Rusland verloren gegaan. En er is net een bevestiging gekomen vanuit Oekraïne dat ze echt denken dat ze 41 vliegtuigen vernietigd hebben. En dat zijn er met name die bommenwerpers. Goed, dan de vraag, wanneer gaat die Krimbrug er dan aan? Nou, vandaag in ieder geval 2 ontploffingen. En die ontploffingen zijn gedaan onder zee bij de pilaren van de brug. En waarschijnlijk met onderzeese drones zijn ze daar naartoe gevaren. En per drone schijnt er 1100 kilo aan explosieven in te hebben gezeten. En ze hebben dus die pilaren ondermijnd. Het verkeer is nu stilgezet op de Krimbrug. Zover als ik weet staat die nog wel, maar is de vraag dus hoeveel die nu nog kan dragen. Want als die pilaar gebroken is, ja, dan is de vraag wanneer het zaakje gaat instorten. Want het hangt nog wel aan elkaar misschien, omdat de bovenkant nog wel één geheel is. Maar ja, als dan zo'n pilaar wegzakt, dan heb je kans dat er toch een instorting plaatsvindt. En dan wil je niet op die brug zijn. Maar ja, de vraag is dus, is dit dan een definitieve aanval of is het gewoon weer voor een paar maanden? Ik denk de laatste, de brug definitief kapot maken. Ja, daar heb je zo ongelooflijk veel drones voor nodig. Dat lijkt me dan bijna onmogelijk om dat nu al te doen. Het feit dat het nu komt, in feite in de week dat er een tweede ronde aan gesprekken plaatsvond. En ook het feit dat die gesprekken, dat Rusland heeft aangegeven, wij willen gewoon meer. Wij gaan niet praten over concessies aan onze kant. Nee, Oekraïne moet de concessies maar doen. En dan 2 keer ben je een bloedneus geslagen door Oekraïne en dan heb je nog steeds dat standpunt. Ja, dat is dapper en dom, want Oekraïne heeft eigenlijk nu wel de bovenhand als je kijkt naar hoe er in de wereld naar die oorlog gekeken wordt. Dat betekent niet dat die grondwinsten van het zomeroffensief van die Russen nu over is. Helaas niet. Maar het betekent wel dat de capaciteit van Rusland om die oorlog te voeren enorm is afgenomen. En ja, dit soort dreunen die je aan Rusland geeft, ja, die gaan ze voelen. En wat er ook is aangegeven is dat er in het achterland, dus in het bezette deel van Oekraïne, de laatste maanden 30 keer een aanslag is geweest op de spoorwegen. Wij zien het nu toevallig dat het in het nieuws staat in het westen, maar er zijn dus al 28 keer eerder aanslagen geweest. Er zijn er nu 2 die in het nieuws zijn gebracht. Maar er zijn dus vaker aanslagen geweest. Daar horen wij niks over in ons westerse nieuws. Maar goed, dat soort dingen gebeuren er wel. En ja, die maken het de Russen in ieder geval duurder, dat is 1. En ook moeilijker. En ondanks dat weten die Russen nog steeds grond te veroveren, omdat ze gewoon hun mensen opofferen. En Oekraïne wil dat pertinent niet. En daarom trekken die Oekraïners zich liever terug dan alles of niks situatie te komen en hun soldaten echt te verliezen om niets. Want ja, dat gaat er helemaal nergens om. De hoop is vanuit Oekraïne dat Rusland het op een gegeven moment gewoon opgeeft en uit zichzelf vertrekt uit heel Oekraïne. Ja, dat is een prachtige hoop en misschien gebeurt het wel. In Afghanistan is dat ook gelukt, maar het duurde daar 9 jaar. En dat kan maar zo dat het nu ook nodig is om het zo lang te laten duren voordat Rusland gewoon uit armoede moet zeggen, we stoppen ermee, want we kunnen niet langer oorlog voeren. Nou, die situatie is er nog niet, maar de economie van Rusland wordt echt wel behoorlijk zwakker. Als nu het Westen nog weer met embargo's komt en ook aandurft om echt zelf besluiten te nemen die ook het Westen raken, maar die Rusland zeker raken. Dat betekent dus bijvoorbeeld olie en gas uit Rusland niet meer importeren, daar niet meer aan mee te werken en misschien ook wel naar andere landen aan te geven van nou ja, als jij dat olie- en gasgebeuren wel afneemt, dan hebben wij ook nog een paar sancties voor jou. Als dat
gaat gebeuren, ja, dan heb je kans dat het wat sneller afbreekt in Rusland, want dan lopen die inkomsten in Rusland echt enorm af. We zien nu dalende energiekoersen. Ja, dat is niet zo gek nu in het begin van de zomer. Dat is niet onlogisch, laten we het zo zeggen, maar het hakt er wel in bij de Russen. Dus ja, goed, de verzwakking is er bij de Russen. Het feit dat ze in Istanbul komen en eigenlijk alleen maar concessies van Oekraïne vragen, betekent niet anders dat Rusland helemaal niets ziet in die gesprekken en gewoon wil doorgaan tot het niet langer gaat. Dat is de insteek van de Russen. Kunnen we nog zo willen dat er een vrede komt en dat er gesprekken komen, maar de insteek van de Russen is niet dat er vrede komt, maar dat de Oekraïne zich overgeeft. En dat is wel het laatste wat je nu kan verwachten, want na deze 2 successen in 1 week tijd is natuurlijk de moreel van de Oekraïnse strijdkrachten enorm toegenomen. De bevolking van Oekraïne heeft er weer geloof in, want wekenlang, maandenlang was het iedere dag, ja, we hebben weer wat grond verloren. En nu zijn er in ieder geval 2 enorme successen te melden. Ja, en ik denk dat dat een goede zaak is. Zeker omdat je gewoon moet realiseren dat Rusland pertinent geen vrede wil. En ja, dan is die oorlog onafwendbaar en dan is het maar goed dat je hem goed voert. Nu is ook de vraag, gaat de Verenigde Staten Oekraïne nu eindelijk helpen? Trump houdt van winnaars. Ja, Oekraïne heeft laten zien dat ze de kaarten in handen hebben om slagen te winnen. Ze hebben meer gedaan dan het Amerika is gelukt in de hele Koude Oorlog, namelijk de kern van het bommenwerpergebeuren van Rusland raken. Dat is de Verenigde Staten nooit gelukt in die Koude Oorlog. Natuurlijk, dat is dan ook wel een puntje van, wat doe je dan aan je vijand. Maar het is een enorm succes. Het feit dat die Krimbrug nu ook een klap heeft gekregen, 2 klappen zelfs, is dan mooi meegenomen en een leuke opsteker. Ik hoop dat je een abonnement op dit kanaal hebt. Heb je dat nog niet, abonneer je dan op dit kanaal. En druk dan ook op het belletje, dan krijg je een notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar de website www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken, tot de volgende keer. Houdoe!